En we zijn vertrokken. Renners, allemaal veel succes in deze eerste Mountain Bike wedstrijd van deze morgen. Tijdstuur zo kort mogelijk bij de 45 minuten. Hans Paashuizen, 65 David Vissers, 66 Kim van Vught, 67 Jimmy van den Brien, 68 Thomas Gijsbrecht, 69 Simon Jansens, 70 Van der Perre Vincent, 71 Bob van Meijlen, 72 Rob Adams, 73 Engelen, 74 Jo van den Broek, 75 David Burg, Vellenaar of Gevelaar, 76 Makam de Meersman, 77 Joost Poppelier, 78 Jannik Bogaert. Hier zijn we door, de drie scoren. Ja. Maak er band. Hier nog een aan de stof, hè? Te verdeeld. Momenteel zijn we al onderweg met de eerste mountainbike-wedstrijd van vandaag. Prachtig er ook nog een mountainbike-wedstrijd voor renners ouder dan 45 jaar. Of ouder dan 40 jaar. En die wedstrijd die start om 10:45 om 10:45. En ook deze namiddag is er nog heel wat sport te beleven hier op het Geloofse circuit. Dan krijgen we de traditionele cyclocrosswedstrijden voor de renners van de verstandhouding der Noorderkempen met een eerste start om 13:00. Voor renners ouder dan 52 en ouder dan 60 jaar. Om 14:00 hebben we dan de cyclocrosswedstrijd voor de renners ouder dan 35 en ouder dan 42 jaar. En dan om 15:15 van 15:45 is er nog een cyclocrosswedstrijd voor renners jonger dan 35 jaar. Dus nog een wat sport te beleven vandaag hier op het Geloofse circuit, de Arendon. En er is ook nog een jeugdinitiatie om 12:00.
We zien momenteel nog altijd dezelfde twee renners uit de leiding zitten op de kant die we hadden. De grootste kunstje vanavond gaan zijn. Na twee ronden wedstrijd hadden we aan de leiding nog altijd het nummer 56. Met het nummer 56 is dat bij Niels de Oom. Op de tweede plaats kwam voorbij het nummer 28, dat is Lennart de Roy. Als derde het nummer 38, dat is Erik Klaassen. Op de vierde plaats zou het nummer 37 kunnen zijn, Tom van Dijk. Als vijfde het nummer 63, dat is dan Dries Keizer. Op de zesde plaats het nummer 25, dat is Christophe Volderen. Op de zevende plaats het nummer 33, Kevin van Dijk. Op de achtste plaats het nummer 75, David Kevelaar. Doperfout nummer 64, Hans Oom. Dan hebben we 28, Lennart de Roy. Danny Sleek. En dan op nummer 63.
ook nog. Dat is dan Jeroen Nuidens. En als vriend is voorbij gekomen het nummer 57. En dat is Lars Oost. Sportieve verschillen hier de mountainbike-wedstrijden van vanmorgen en de cyclocross-wedstrijden van deze namiddag daadwerkelijk en uitbetalingen plaats hebben. Bij een verzoekstentje daadwerkelijk dus de Idrichterstanden. Wedstrijden van vandaag hier op het Glozenpuntje. Er zijn dranken aan schap. Nummer 7. De renners die nu momenteel voorbij komen, dat zijn nog drie van de afgelegen. Voor het nummer 51, Bart Antonissen. De schrenners zijn momenteel nog drie ronden afgelegen. Bij de volgende doortocht van de aankomst zijn nog twee ronden. Doortocht van nummer 68, 72. 8, 71, 66, 70, 59. Het is de verleden 15 de doorkomst van Ruud van der Wien. Dan krijgen we ook nog het nummer 5. 69, Diego Janssen. Doorkomst van het nummer 60. Dat is dan Jeroen Adam. Doortocht van de nummer 67, dat is Jimmy van den Brien. En dan hebben we die met de pechjes afgerekenen met een gebroken versnelling. Met het nummer 30 is uit de wedstrijd verdwenen Kenneth Peuting. Doortocht hier van het nummer 75. Op korte afstand gevolgd door de man met het nummer 74. Doortocht nummer 73, met nummer 73 is dat Engelen. Dat zijn Henny Meurs, Gert Malen en ook nog Kevin van Dijk.
die nu gaat van mij komen, van Trilmer, volgens nummer 61. En dan is dat mijn Jeroen Helmer. En op de... Ja. En hier weer op.
dat kan ook. Maar we hebben het op dit moment aan de reis los in de buurt. 11, 38, 38, 1 klaar. Die de volgende vraag voor de hulp. De volgende nummer die aankomt. Dat is die kleine. Ja, die komt door. Eind van de 60 en 70. Dank u. Dat was hem geen jongen. Een overdreven. Felicitaties voor onze overwinnaar. Dat is niks. Ik mag plaatsnemen. Volgende. Dat is een tweede plaats. Erik Klaas, opgelopen met de bloemendalen,